En van harte goedenavond, we zijn er weer, DTV. Vandaag hebben we dus dan een protestactie gehad. Het was een drukte van je welste. Heel veel mensen zijn vandaag op de been gekomen om dus dan te protesteren tegen het beleid van de regering Santoki-Brunswijk. Ja, maar na de actie heb je dus dan de zaken die gebeuren, want we zijn nu bij het politiebureau van Nieuwe Haven. En niet zomaar, mensen zijn dus dan met andere woorden bedreigd door veiligheidsmannen van de president, van president Santoki. Maar ja, er zijn ook mensen, of tenminste één persoon is vermoedelijk aangehouden, daarna weer vrijgelaten. Al deze zaken in het licht van, tenminste zo zien deze mensen het, in het licht van de protestactie van vanmorgen. We weten dat morgen er weer een protestactie zal zijn en de heren ervaren al deze zaken als intimidatie. En we gaan daarover praten met ze. Ik heb Pakai hier. Pakai is een van de trekkers. Amana Wamdemansa, eigenlijk Dena Spotlight. En hij is ook op een of andere manier bedreigd. Pakai, misschien kan je erbij komen. Actie voeren het idee. Boerresultaat, zo is het toch? Ja, het klopt, omdat zij de met dat mooi resultaat. Met dit tevreden dat no winkri no broko no wagino beschadigd. A orde bende. If we asma be do een chen sansano be ibe harasman yesi. De asma be gi arki. Dus we zijn tevreden. En ik volg aan media no lanceer een jong sotak umesdragu of udu sansano be fiti. Ube de dape fuk mek kondre regering kisi vier tak afas fa de chara boto ano ayo so fas de charing. Fu dat ube dape ube gogi wan betre we gaan voor beter Suriname daar. Maar san ko wakap chistra fasi de ook mo podape. Eigenlijk ik ben daar ook zo in mijn rust no data op het moment is. Maar je noemt maar rust, want je bent hier bij het politiebureau. Waarom? Ik ben hier omdat iets heeft zich voorgedaan vandaag na het protesteren. Reed ik naar huis. Ik heb mensen die ik speciaal 4 uur ophaal in de stad, Urokomang. En ik ben denk ik ga richting Lelydorp. En Surmak, mijn stop, ja, midden af is op rood. En in mijn spiegel me volgt dat wagi wan konami say. Dus dan die wagi door na mi say, mi op eruit bij op en dan mi luku gwa door mi shi wan black camera ik mi no be mashi guina wagi via eruit want het was die vooruit is vol getend daar. Die wagi door na mi say dan mi be manchi sumana de bestuurder. En mi herkennen bestuurder ama be de wan oru MSD'er en mi het aan Lelydorp no vara president. Dus bijna ik als je de beveiligingsman van Aman, dus ik kan oriënteren me bepaalde man. En ik snap Aman dat persoonlijk dat Aman wale Aman, dus Aman behoort toch aan kabinet voor president, want de man misschien de man bij in een kolonne voor president. En ik weet gewoon dat die man werkzaam is bij Het kabinet. Bij het kabinet. En dan die miluku guina wagi, dan man mek so gimme, Aman mek so gimme. En ik weet wat het is. Was mina strati man. Te iwe kwam zo imek soga maar dat wat ik moest daar ai. Toen mi zat aan tak we leven in een democratisch land. Ik sabi mi mag kom op. Mi tak anego kan de giu ego ma gimi anego daarom mi bede dape. Era mano spang. Dat toen mi sab te ama direct tak dan im go im do so gi ala des ma sabe de na onafhankelijke display. No ko weer mi ede. Dan toen mi te ama tak do say wan do yon wanda ye faya mi edek basane go boina kondre fu is de rustig. Maar ja, natuurlijk de man dat nou de rust van de man van de ina botro, maar kom bedreig me omdat mi en liever een bijdrage naar een protest. Ik mag in ateng fu bouter zo suma ben bedreig suma. De man bedoel de sanitok en toen mi gwa oso misdong asane kusumi en dan mi tegen mi tak nanga misma oké die asan gebeurt. Eerste san samidu mi kan sorry. A eerste san samidu mi tak arkia temota kimi nomlei. A eerste san samidu mi me kwa foto fu awagi di ama reka mi fi. Ja, boy, zo awagi daar. Luku ya. Allen be konto. Jana lek fes a electrician fo sikisara maka doorstik. Yeshi awagi be isab da ya point stong ama be de tapa links.
Dan mis dat mi osat apa a dubbel bangwe. Dan mi meka foto ma En dat kentekennummer is duidelijk. a PL was van alleen kon attack ma mi awis a beeld no shem mi ayo shen no sumar mi ay bigi. Isabi toch? Luku a kentekennummer ja kentekennummer na PL 8042. Een zwarte mark X. Oké, mi tak serie ke sami me fado onder een leiding. Me heb meneer Gentle direct. Ja toch? Want me film is er veilig moro. Dus mi o arki mi no go play bigi po ama mo tek archief bigi wang. Dus dan mi heb meneer Gentle direct taki mi sena foto gi meneer Gentle, mi sena kentekennummer, mi sen vanuit vooruit helemaal getint. No man no muskote mi tak meneer Gentle hits me up. Look a reactie van meneer Gentle tapa voice. To mi wan mi kan make Ja, hoe is dat meneer Gentle taki? No sam mi sen gi meneer Gentle. Respect, goedemiddag. Ik weet dat u uitrust, maar even. Respect, die markt is dat ik voor je postuur. Zo net na Surmak, nu go te kero komen. Awadire stop se mi luko wina wadit. Toevallig me sab de ma mishi de man, ba de man atole 500 toki. De mij soor met amim da ai. De mij soor me na tu finga go tap de ma ai, da de mij soor en kami. En tak samsa, mine fredere. Manta quanto samino yere dus amate mi mimda ai dale man pengue go livni ai ya to respect ami ne frede era man respect man no frinchera respect ne frede fai por revne de respect agi me le kime fekere respect. Heeft u het zelf gehoord? Ja. En kijkt u wat de inspect voor mij heeft gestuurd? Ga aangifte doen. Misschien go oké pa. Dat is het enige wat hij Dat gezegd is het enigste. Dus, terecht. Wat if na mij bij bedrijf gewoon leven voor Santoki? De man doet aangifte. Isabi toch? I'm sorry gi ama if ama atibrong. Of kan de later amo kan was mustak na gewoon want dat ga joro. No na gewoon kan de mi bewen kama. Brada ano gewoon. Want a fast family de man disi e handel. Nanga atiri a contratak. Teye proteste de mai te kichago sroto. Da yule kwa leef waksa de crossby a president John make so gimmick ba. Da la je alvast een lampje in mijn verstand branden. Want je te mi tak Tamara. Want Tamara wordt dening. Dus ik voel me niet veilig. Dus Je ervaart dit als intimidatie dus. tuurlijk. Tuurlijk. En dit is het beleid van deze regering toch? U heeft het zelf gezien toch? U hoort het. U maakt dingen zelf mee als samenleving en liever commentaar toch? Dus ik ga me niet laten zullen met zulke kleine figuren van de president. Dus ik ga aangifte doen. Dat heb je nog niet gedaan dus. Dus ik wacht eerst op de media voor delen naar Kondre. Met Kondre sapsa epsa. En mi want tegen als samenleving ook tot aki. Tamara u doen om 10 uur nu avond. Mek den nog vrede. Want dus maar ook of andere direct tak. Luku de boy go protesteert de. Luku ba probleem want ik de boy dat scoot also. Mensen uno vrede. A eenheid de arrest. Uno schreef shitak de scoutu uno mag yoku. U kisu volle ondersteuning voor den scoutu. De man begelen je ziet den beelden. De man begelen je mooi. Isabi toch? Want dus maar de sabe atibrong. Sabe tak bepaalde zijn u contact aan den tak nee. De man de jagia orde aan rust. Kuno hinder de man. En het heeft gewerkt. Het is niet iets van is politiek ding. Het is puur astrana bevolking werk bananga beleid voor de toemanvisie. Dus we gaan dit niet zo laten, ik ga aangifte doen. Oké. Succes ermee hè? 100%. Ja. En het laatste dat ik wil nog zeggen. We bedoelen oproep bij Ucharu Eis. Dus maar kan de vergetief poti i batra watra fakor wat is asom be fayatide. Pochu you watra meka fris. No forget you patu, you spoon, you para preferal want isap aware even de verrassend. Ino kasap even alleen kon. Bakadu ook mo na plan is samsa. Wa alleen van je welste. Dus me wan begi alas ma ugo sibna wan boom prakseri, wan krim prakseri, mek Tamara ude na wan frisse moed. En we gaan door en door. En na lek van Masra Gentle taking. We vertenten na gogo. En sano manga strafi, dat op sanga tranga. Ja. Dat is één geval waarvoor we hier zijn bij het politiebureau van Nieuwe Haven. We zitten met bijna 2000 mensen in de live. Meneer Gentle, zijn broertje waarschijnlijk, heeft ook iets meegemaakt. En daarover willen we dus dan praten met meneer Gentle. Alvorens we dus dan dat doen, meneer Gentle,
U heeft een hele drukke dag gehad vandaag. Een extreem drukke dag, maar ik ben dankbaar. Ik ben die samenleving dankbaar dat ze zijn afgekomen op die oproep. De mijn viering toe. Dit is mijn viering, de winkel, de prijs in de winkel, brandstofprijs, noem maar op. Dit is mijn viering en mijn breedte. Isabi, omdat bepaalde gekleurde media, naar journalisten, bij die aantaki, de man pot een bed, 10.000 SRD of 1000 smakon erop in pressie. En Yusuf Shi, was er getuige van. Maar nauwelijks met door osso. Mi jou soepo, mi langa mi foto met jou tori nanga vrouw, mi zware ze bel mi taki. Ze hebben je broertje aangehouden, lukuja. Mi tak waarvoor? Ja, waf de boy in een blok dape, amana zogenaamd, me begrijp amana, was het inlichtingenman voor kabinet, amate verzamel informatie in een ghetto. Maar die man is ook een veroordeelde hoor, ama abdrimoord tapen in de mij karaman pan, Malats of Adeli. Ik denk dat zijn naam Adeli moet zijn. Die boy ama lang op zo mama je lukulek wan sneezy taal maar daar precies. Die man is een menace to society. Ik zeg het niet zomaar, er is bewijs om het te ondersteunen. Die Chinees op de hoek bij de Van het Sigastraat en de Oranjelaan. No? Oranjelaan. Amang, dus hij wil dat mensen bang voor hem moeten zijn. En hij hoopt dat hij desma voor een blok, wie die straat, die Oru-blok, wie die straat, die plein van 12 mei, verlengde Keizerstraat. Sekrepatou Jari, Keizerstraat, Boropassi. Ala de sima say tan dape di saptak malats et tanterding. Me begunu uko dua aangifte want mi satak ufrede famang. Hij uit het ook dat ama backing voor een kabinet van de president, naar OM en noem maar wat. En hij wil ook altijd gewapend. Maar wat had hij tegen uw broertje? Laat me u vertellen wat er gebeurt. Die man wil dat iedereen bang moet zijn voor hem. Hij wil iedereen intimideren. En omdat hij link heeft met het kabinet, dat is mijn vrede voor doe aangifte. Laatst aan mijn vast asnees vrouw voor winkri in investi. Afrouw klap aan mijn anupuru, aan mijn graba baby voor asnees voor trouwen uit de winkri. Mi go drapen, asnees bel scouten bijna volledig voor nieuwe haven. Nooit scouten nog go drapen. Toch? Die mina ngam ipchi bradat napu af de feest day ubet nap drapen na trap house. Misem nap na strategie. Mi bay want to birigi de man, de mas don de madringi, ama koiri kong, ama tak isap tak mi wan kiri na ngayu bradatok. Isa tak mi na oru murder tok, die be de scout na haven, ni be Lucaselle, isa tak mi be sroto dape. Mi ak sama da ote yo wan kiri mi tide of tamara tak snel no. Bedreiging. Bedreiging. Maar mi bereken, mi na scoutu, mi abigede. Dus mi tegi mi chibrada uyere samsa. Bas. Alla de man dis don ja uko doen aangifte. Ama no man do mi next. Want faishim jana ready mi de. If hij hari, brip mi saptak me haar snel moro you. En mano de scoutu sa musko bar politie nanga de sot papakas dati. Igrabuto. Mi tegi mi chibrada go doen aangifte. Ama ko jako doen aangifte. Alla de umas madam man klap dape, mishandel drape. Mi sendes ma ko doen aangifte. Want de lezen mi pa want taxi giden taki ugo doen aangifte. Die man moet meer dan 12 aangiftes hier hebben op Nieuwe Haven. Ama ko doen aangifte tegen mi chibrada. Voor bedreiging, terwijl amai bedreiging man. Amai tantera herbirti. Ama ko doen aangifte ja, ama kies een bewijs van aangifte. Toen schoot voor Nieuwe Haven, toen collega's mi erego. De man go piki mi chimbrada want de man vindt dat ama abu een bewijs van aangifte. Mi actie de man tak, die mi doro ja, mi reiko, mi actie de man netjes met dat goede avond. De man go in de houding, mi beantwoord dat goed. Mi actie de man tak, is hij aangehouden, de man tak ja, mi tak, hebben jullie hem zijn rechten voorgehouden? Nee meneer. Hebben jullie hem een A-formulier gegeven, want als iemand is aangehouden moet je hem zijn rechten voorhouden en dat formulier meegeven? Nee meneer. Ik dacht, oké, goed. Strafvervolging. Heb je opdracht gehad van jullie officier om die aanhouding te doen? Nee, meneer. Ik dacht, oké, mooi. Ik dacht, maar weet je dat die man die hier zo staat, mij ook heeft bedreigd en dat ik nog steeds wacht op jullie om me te verhoren in die zaak, in die laatste zaak, waar mijn broertje aangifte tegen hem heeft gedaan? Nee, meneer. Ik dacht, oh, maar ik zeg je nu, kijk in je computer. Dan mag je naar de computer werkelijk aan een verdachte in mijn zaak. Ja, mijn mishandelsma, beroepsma, tekstma money, tekstma soppie. En terwijl met dat de man, ama jump op een bronfiets. Hoe komt het dat hij nog steeds in de samenleving is? De mensen zijn bang voor hem, omdat hij geniet steun van de andere kant. De man vrede van man. Je begrijpt? En iemand neemt de man kwalijk, iemand tegen je wat go doen. Ik kan je ook zeggen, ga aangifte doen. Iemand tegen chago, go doen aangifte, want desma etan in een buurt in een man. En de man saptak ama kirisma voorheen. Ama kirisma ba. Snap je? Nu kom ik hier. Die man loopt gewoon weg. Ama tekentani, ama jompos op een bronfiets. Ama ik weet niet, actie de man tak, maar als hij is aangehouden, kom ik er niet aan. Zijn advocaten zijn onderweg. Ik bel mevrouw Nepte via meneer Atompai. Ik bel de land voor u de man onderweg. Ik tak dat man, want na Uroko we doet toch? Ja toch?
Mitak eenmaal je bent hoor, dat je horen. Mitak maar dat waka amane hoan. Oefen de aangifte toch? Mitak oefen de aangifte toch? Hoor maar aan, aan mijn job op een brownfiets. Aan mijn rijden met tegen mijn abong. Wat gaat er nu met mijn broertje gebeuren? 1. Je hebt geen afstemming gepleegd met de officier. Je hebt een bewijs van aangifte gehad. 3. Je hebt hem zijn rechten niet voorgehouden als verdachte. Wat ga je nu met hem doen? Dat is Remy Grof, Baka. Ik denk aan mijn poort op een straat is weer de rechterlijke vrijheidsbeneming. In de volksmond is het een ontvoering van de autoriteiten. Scoto ontvoering met Chimbrada, Chakompoja. Met sorry, alleen. Met sorry, alleen committee. Zeiden ik deze maar vrede voor Kodwa aangifte. Want er zijn meer mensen die dingen hebben meegemaakt. En van deze plaats uit, mi wankar ala desma voor een blok. Sofia Laan, Oranje Laan, alles massa abuan klag tegen Pan of Malats of Adelie van Karamantapa in een blok. Brada Ukong, Kodwa aangifte tegen een man met Gralanti pura man die is uit de samenleving. Ano besta. En daarom mi etaki, a situatie disi, is een vooropgezette plan om mij te schaden. Maar van wie broertje dan? Amaja toch, de malusa man toch, pamade. Amaja, look at mama, ora baby drape. De maar lusa man. De malusa man, dus de ma hora man. De ma chara man kan insi. De ma hora man erecte voor. De ma stem af naar een hulpofficier. Die mi comité eigen de ma tak aangifte de. De dra dames kon een beeldmateriaal voor asnisi pe aan mijn trouwa baby, aan mijn trouwa baby. De ma libama. Er is beeldmateriaal. Wanneer er is genoeg beeldmateriaal pe aan mijn baks de umasma. Tek des ma sopi. Bakswa man. Gewoon aan mijn baksie. Aan mijn brada, aan mijn gion. Allemaal oppermachtig zo. Omdat de man vrede man, omdat ama ap lengo met het kabinet. Ama kiris magba. Je vertanga oma sa kiris magba oma sanap noang ama ne spananga libi. Chi olo nama taroko dat toch. Omgeving daar die buurt is totaal bang voor die man. De man vrede man en een blok dat na mi ouro blok mi saba man. Ama sap mi toe. Geef dat doe, dus me wacht de autoriteiten voor de rokomika. Nou, ik ga toch niet dat hij in eigen handen nemen. Ja. Minuten kan hij even in eigen handen toch. Daarom is het goed dat de man kan doen aangifte tegen een man dat is aan city. Drabu, dan verwacht je dat je collega's wel notie nemen van die zaak en die zaak verder onderzoeken. Want nu, als ze kristalliseren uit, en wat blijkt nu, dat nangen op chipjes papieren. Maar overtuigd toeskoot man, voor het tekmipje brada. 1, je ontvoer man. Voor hetzelfde geld ik kan go kira man toe toch. Onder het mom taki ama verzet. Nanga de soort sandati. Je begrijpt samen taki toch. Ik look er is van situatie hier. Ik denk outside of the box here. Want if me no sabi of goed ik me no da foto, dan me no bel de afkati konja. Me no bel media konja. Dat voor hetzelfde geld ik go teka man de chara man go kiri baka misman project de trouwa man dape na baka suralko weg of iets dergelijks. Je begrijpt samen bedoel. Je begrijpt er is van situatie. En dan me taki no. Mino libe somo met kondre sabi. Ja. Maar met Teigi. Trek je alleen naar protest? Ja man broer, orshitip. Maar mi Teigi utaki. Mi de moro voor overtuig. Tak me kastrati tamara en mi de van overtuig. Tak strana ekona strati, want dis no kan. Dit is intimidatie zeg je? Never met Teigi, dit is pure intimidatie. En mi etakelek van me be takenkba. If we do van kaba. Uno mananga sandis moro. Dus Tamara, hoe de gewoon bakken? Hoe de jaso, ja, mi no een wenkie. Ja, maar de president heeft een beetje aandacht gegeven, want amano Guemoro, Mabogua Paraguay, amano Guemoro, dus amang op aandacht ja. Nanga sa mi familie ervaar, mi majaso mi magwanga pensioen. De here tak skou to hori boy satak iboya no weri de boya mana brandweer man. Igra butak. Ja. If I'm a do sani, say make you lose amano. Aman nap dapito. Negre. Aman nap dapito. If I'm do sani, how am an dap pero ma we an. Intrap de mawama aan. Apesi was shogit me. De mawama aan. Amanda doro zei ja no voor geleden of in dat is me kan doen verhaal. Ja. En de magotiki. Ay de magotik me is me de gewoon maar tak ik ben aangehouden. Meteen aan voetsang. Dan moet ik weer meekomen. Ik kan stop naar het de bezig. Oké, me kom. Ja, de meteen met de aangehouden, met liever met persoonlijke spelen. Maar ja, aan voetsang. Voetsang, de man doet even staan. Dan is het wel dat ik amati abang aangifte tegen jou. En nu abang bevel voor aanhouding. Meteen maar mee op toe aangifte tegen amang. En met de Sumana mi chibra de man des tuskoot man ko irigwa insi dat de man tak Sergio Gentle dat de man tak ama aksi waris hey dat de man tak amano ja amane konja da pap chibra da famande if is dat ino do next ko ino loon toch dus dat one taki dat geeft nog meer reden om te geloven tak nou een vooropgezette plan plan no plan maar sabamang
De man no stop me. Dit aan mi konja. Maar mi achter mi up to aangifte van meneer Jagba. De una makro kofing dat man kita ruimte voor gebruik dat tegen mi no baka. Want mi kon die bedreiging, amantak ook hier mi. Amantak ook hier mi. Fa you but sa you do na nga ma. Wat dat uno mino sabe sa you do na nga ma. Ala liti mi metang fara fa man. Mi no an moksi na nga man. Mi so agri bitay tak na wasikra DT betaki. Nem temi so agri koni ere. Dus mi no aben na nga mi tegi mi so agri koni. Ama fenta mi kot odogwi na ma richting dang amay lukumi olangag ba. Medu for one ami branas ko tu na nga santi amo kirmi na mo goli for strefi na mi branas ko sukamang. Later man tak amo kirmi na kami brada. Ami brada akta matak ba ote iwan doing. Yung start direct. Dami berarti dia minggu dua akhir ni minggu dua akhir tu. Dia mataka dia makonja dia mang tekuan kata bela cam itu mata minggu dua akhir tu. Ambo direct mi amat kau kiri. Dia mata kuancing kata bela tu dia mambeli moro. Dus mi deng atori kiri dia mali batori dia mas perika maan. Dia mit napu bungkul mi deng tak atori vergita sangat hilang mal. Mi hitus ku mai kotek mi. Ik ben aangehouden. Mi deng asas on kanina kon de maar ik had het al mi fate oblek na actief voor die man te era. Dus daarom juist mi toe, mi direct tumsi, mi bel de afkatief mi. En si mi konya so, ama kong de ma fenda de aangifte van man. De matea man tata mara matea man kom baka €9. De matea mi kon €12. Mi de ma mi na bedre gaan voeta mi kon. De matea oké mi kon toe aan mi na verdachte toe. Ja, verdachte tel ik nou. Dus dan mi na verdachte tamara man, de matea mi kon €12 ja so of mi de aan €12 mi no man maar die na actie. Dat €3, dan moet ik ook zeggen, de ma abi verteri. Je vrediger zaak, je voel je Meer door gewoon strijd dus. vredig de ma hori Tamara. De ma hoor mi, maar arresta zich gevierd, dat met de vrede aan dat die. Oké. Thanks brother. Ja, zo hebben we dus dan gesproken met het broertje van Gentle. Ja, de situatie heeft u gehoord. Morgen zijn ze dus dan weer op straat. Het is je weet niet waar je al deze zaken moet plaatsen hoor, wanneer je al deze zaken hoort. Maar goed, DTV met vandaag een andere cameraman. Maar goed, we gaan eruit voor wat deze live uitzending betreft. Ik zie bijna 3000 zoveel mensen in die live. Dankjewel voor het willen kijken, dat jullie altijd erbij zijn. En we gaan dus dan morgen ook live. We gaan vanuit locatie alles voor u brengen. Dus u kunt netjes en lekker thuis blijven. Nee, je moet niet thuis blijven, denk ik zo. Maar tenminste, als je niet naar de stad kan komen, dan is DTV wel beschikbaar. Ik ben Gerald Harderwijk. Tot zo.